De gemeente Ljouwert had een nieuwe neetopvanglocatie voor vluchtelingen bekendmaken. Het gaat om het gebouw Helikon Staten, vlakbij het WTC. Daar is plak voor 400 vluchtelingen. Op het Stadhuis van Ljouwert wordt een persconferentie houden en Onno Valkena is erbij. Onno, Ljouwert vangt al 600 vluchtelingen op in het WTC. Komen deze 400 er extra bij? Nou, net extra bij, meer in plak van. Want de opvang in het WTC van 600 vluchtelingen hoort op in januari. Want dan is het WTC weer neder van beurzen en orenmanifestaties die er gehouden worden. Dus het kwam het COA heel goed uit dat er vlakbij het WTC een alternatieve locatie voen is. In de vorm van het Helikonhuis. Alleen op deze nieuwe locatie is plak voor 395 vluchtelingen. Ja, dus je hoorde dan een groep van 200 oer dat het COA een orenlocatie voor Finemat. Om wat voor soort gebouw gaat het en is het al geschikt voor opvang? Nou, de ondernemer Gené die hier hele oren plannen met dit gebouw. Want er wie een aanvraag die om hier een zogenaamd wereldrestaurant in te vestigen. Nou, die aanvraag is nou inlutsen. Het wordt dus nou neetopvang van vluchtelingen van de periode van januari tot september 2016. Ze gaan eigenlijk van januari tot september, dan zijn ze er. En de meeste mensen die zullen misschien vanuit het WTC naar dit gebouw gaan? Nou ja, dat leidt wel in de verwachting. Het is in elk geval de bedoeling dat alles op alles zet wordt. Dat die nieuwe locatie klaar is op het moment dat het WTC dicht gaat. En zo wil ik graag gebruik maken van de voorzieningen die het maken binnen. Er zijn er een hele soort vrijwilligers beschikbaar om de vluchtelingen te begeleiden in het WTC. Nou, ik die inzet kan op de nieuwe locatie gewoon teruggaan. Want nota had de gemeente Ljouwert hoe de opvang in het WTC 0 klachten kregen. Nou ja, en dat willen ze ik op de nieuwe locatie graag zou horen.